van die aardbewing in Haiti in 2010 op die Nederlandse televisie is beelde vertoon van 'n reddingswerker wat 'n meisiekie van 2 jaar onder die pyn uitgehaal het uit haar moeder se arms. Haar moeder was al oorlede. Tydens groot krisisse soos siekte en natuurrampe, vervolggrense, ook taalgrense eintlik. En dan kom die puurheid van menswees na vore. Ek lees graag voor, in Nederlands dan, Haiti hagedisje, aardbeving 2010. Als een hagedisje tegen zijn schouder, grote, draaiende, heldere oogjes, stoffig kopje, ingekrompen, zwart klein lijfje, slappe pootjes, geen geluidje. En hij sust haar en zij slikt haar, stil maar lieve, tula, tula, tula tangwa. En hij sust haar en zij slikt maar, meisje, stil maar, in tombazaan, tula, tula. Als een levende meer onder dit wezentje straalt het uit de kleine gesloten holte van zijn armen. Hij klopt op het kromme rugje, streelt over het grijze kopje, zonder zelf te weten wat of wie. En hij sust maar en zij slikt maar, tula, tula, tula tangwa.